wij niet op vreed. Het is de allerlaatste keer dat ik hier in dit decor sta en daarom tochten wij litten we wat speciaals doen. Alles gaat in de uitverkoop in uw eigen vrijmerk niet op vreed. Camera's, de bank, tafels, luchten, alles, nou presentator, alles mooi voort. En op die merk tref ik gasten die wat te maken hebben met de troonwissel. En een daarvan mooi bij de kroning wezen, dat is heel speciaal. De oor die vertelt hoe haar intieme moment met de koningin. En wat je Bart, hier hebben die sminkerij, dat is Johan Siesena. Hij ziet het bij Willem-Alexander in de klas. En wat heel vaak van hem onzoen en jong, dachten wij jou om de kans om hem eens een keer echt als een koning te filmen. Dus dat gebeurt er al hier. Het is een heel soort, het wordt misschien wat chaotisch. En als het chaotisch wordt, waar kan mij dan beter helpen als Griet Wiersma? Griet, wie helpt toch maar mij? Ik ben in de buurtrollen, want ik dacht van dit wordt zo'n druk uitsturing en het is de zoveel te doen in de provincie. Daar hebben we een radio die nu is een prachtige grabbeltonnen. En dat laten we aansneven door de meeste jaren, dacht ik. Ja, want het is een beetje een griebus, hè? Maar oranje feest. Ja, dus zoveel oranje feest. Dus nou, sleept u ze erin? Ik sleep je hem terug, dat komt helemaal goed. Nou, dat zie je. Dan al even aanst. Nou, het eerste oersjocht van deze week en al het nieuws wat er gebeurde. Ja, ik zei het al, we hebben een beetje de vrijmerk Nijboorts op Koninginnedag. Spul in de uitverkoop die nou, de sisto dan, hap de moeder hoop. Dat is een van de 30 Friezen die het bij de kroning aanwezig was. Ja. Dat is dus een uitverkorene. Hoe viel dat? Nou ja, het viel eigenlijk een beetje raar nou. Je verwacht je het net al dat het jou vregen wordt, maar ja, het is heel speciaal. Ik ben er heel blij mee eigenlijk. Want daar wenst hij. Waar wenst hij? Wommels. Wommels, hè? Liddersradiel mocht één persoon er van die gemeente heen. En hoe kwamen ze bij die dan? Nou, per gemeente een soort van opdracht kregen. En bij ons in de gemeente zochten ze een jongen van buitenlandse afkomst. Boven dat zien die het zichzelf kon redden. En dan kwamen ze bij mij uit. Niet dezelfde reddenkoer, dus niet net iemand naar het huis gegeerd of zo? Nee. Ja. Oké, hey, spannend dus, hè? Dan ben je bij de commissaris van de koningin geweest en dan moest je met Kleerman nemen, hè? Ja. Of Kleerman nemen, kreeg hem voorschriften. Wat zit er onderzoek aan? Nou, ik heb een blouse, helle. En je zet een speldje op. Ah, dat iedereen mooi kreeg die uit Friesland komt. Kun je hem even zien misschien op die camera? Ja. En ze kunnen ze dus al herkennen uit Friesland. Ja, en blauw heb ik nog speciaal of heeft die man dat zij hem voor u zocht? Ja, eigenlijk wel. en nog een broek. Ja, dus. En Chris? Ja. Hij is een beetje smarig. Nou, dat dachten wij ook al, maar jij in de broek. Dus. Oh, dat je... Hey, Haptemoe, dat best eigenlijk wel wat een bekende Fries, hè? Nou, Liets Bietje. Liets Bietje. Zullen we even zien wat misschien sportleefhavend Friesland even keer? Ja. Opslaan, jongens, kun je op 2 manieren doen. Je kan het uit de vrije hand doen. Dat is gewoon zo, zeg maar je kan ook boetsen. Wat is boetsen, meester? Boetsen, dat is, dan gooi je hem op. En dan giet je maar in de hand, giet je langs de broek. Dus dan giet het zo. Probeer maar eens. Oké. Griep je hem dat? Ja. Oké. Ja, meester. Boets nog wel eens? Nou, een beetje. Ja? Wist nog wel zo'n keertje? Ja, heel volle, dus... Oké. Hey, nou ja, daar gisteren dus die heen. Heeft hij al eens een keer een vaststelling van maken, was dat treffers hoe dat ging zo? Nou, eigenlijk een keer dat we dwan, maar ik denk dat het heel raar wordt en drokte en chaotisch, maar... Maar hoe gaat dat, Maas, betiert? Nou, volgens mij met een kwartier of 4 met we bij Van der Valk geweest in Snits. Gaan we een ontbijtje doen en dan gaan we in de bus naar Amsterdam. Ja, en dan komt ze er om en dan 30 uit Friesland en dan komt ze die seel. Ja, nou ja, we zitten helemaal voor volgens mij. Dus. Ik dacht voor hem? Ja. En als juiste? Ja. Heeft je beseft wel dat je bij een echt een uniek evenement bezig bent? Nou, eigenlijk net. Ik denk dat dan pas in de gaten hè. Dus. Ik maak me dan altijd wat zwaar, hè? Hoe denk ik van, nou, het nog pissie, maar wat maakt dan van? Ja. Heeft er al nooit al? Nee, eigenlijk net. Nee. Het wordt wel dreigend, denk ik. Ja, net te volle drinken dus. Hey, en als er nog wat in de koning, de naaie koning zezen meest. Vanuit Liddersradiel, maar die Frieske het, maar misschien wat buitenlandse roots, hè? Wat zou je dan in de zee willen? Poeh, nou ja, ik denk dat ik hem succes zal wensen. Voor de rest weet ik het eigenlijk net echt. En wordt het dat mooi?
zal vast wel goed komen. Oké. Hey, bedankt. Succes daaraan. Hè? Ja. We gaan nou naar Griet. Griet, het is die eerste ronde. En mijn eerste ronde. Daar is de grabbelton bij. Ik ga de grabbelton bij me. Ik zal Nou. eventjes zien wat we hier... Want uiteindelijk komt er dus nou iets uit. En dan Er komt vertelt iets over uit. wat het te En redden dit is. is hè? een toverbaltje, dus er zit zo'n mooi briefje in. Zal ik even... Want er zit wel heel goed erop staan. Snits. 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 Wat is het te redden in snits? Daar heb ik er even de bril op. Ja, vind je net slim, hè? Wat is het te redden in Snits? Nou, ze beginnen in Snits al op 29 april. Dan is er jongens een Koninginnennachtconcert in een sterrentuin. Is dat direct bij? Nee, ik ben Koninginnendag in Bolzert. Oké. Ja, in Nou, Bolzert. niet veel, sorry. Ja, dat is gezellig. De orenmongens om 9 uur is er een obade voor het bordes van het gemeentehuis. En daar binnen ze voor de eerste keer zonder de blauwhuis de dakkapel. Oh. Ja, die moeten nog versterking leiden, want ze bestaan hoop ik nog wel, maar net in die formatie. En dat zal oornaam worden door de Putkapel. Dus dat zal lekker gezellig zijn. En in Dokkum en Bolzert wordt er een obade houden en er ek op het beeld. En wat het zijn, de iepen is echt mijn muziek. Dus het is overal gezellig. Door een stukje obade, het begin? Een stukje obade begint. Ja, we beginnen een obade maar. Weet je dat? We beginnen een obade mee. Moeten we dat weten? Ja, dat moeten we weten. Lang leven de koningin? Ja. Ja, wat zei wat ik wel? Hoezee, hè? Hoezee. Nou, hoezee. Ik kom naast me bij die bron. Ja? Ja, is goed. Grabbel er maar even in om. Want, hoi. Hallo. Denise. Ja. Speciaal moment, hè? We zagen het krekkel eventjes de foto's, 2008. Ja, dit was echt gewoon de meest bijzonder moment in mijn leven als zangeres, denk ik, tot nu toe. Nou heeft onze koningin zinlitten als een warme vrouw die het net benauwd die om wat het was. Zullen we even naar het beeldje? Jazeker. Puerto Rico, mi gran chico, y déjame soñar. Ay, déjame soñar. Ja, het wie maar een flits. Maar dan gebeurt er dus dit. Telegraaf. Het was één flits, één moment. De Telegraaf, boeken, de Volkskrant, tijdschriften in Spanje, in Amerika. Spanje zelfs. Wat zei ze hier? Engeland. Beatrice de Hollanda, koning Beatrice, heeft Koninginnedag gevierd in Nederland. En ja, ik heb het van mijn moeder gekregen, die woont in Spanje. Nou, het was echt overal te zien. Van een vriendin hoorde ik dat dit op BBC was, CNN. Overal, het was gewoon een heel aandoenlijk moment voor de koningin, denk ik. Gewoon een warm moment. Want dat stiert er en ze komt er om. En hij is er net twijfelen, want ja, je mag eigenlijk niks in maar. Nee, ik dacht aan de beveiliging op dat moment. Ik dacht, ja, kan dit? Mag dit? Maar ze was zo vriendelijk en je zag het wel. Ze wilde wel of zo. En we dansten ineens samen. En ik heb berichten ook vandaag van salsa mensen in Nederland. Van dankzij jou is salsa weer in de picture. En salsa queen. En ja, prachtig. Echt een bijzonder moment. Zelfs nu, 5 jaar later, komt het weer uit in zo'n boekje voor de Zeeduizend bijvoorbeeld. Mark van der Linden. Dus heel bijzonder. Ik hoop dat het misschien een beetje van de Nederlandse geschiedenis is geworden. Nou krijgen we een oorkoningin, hè? Ja. En de heeft ook echt wat mooi. Ja, Want zeker. door staat nou in commercials en wat nog meer. TomTom, leuk hè? Ik heb haar stem gedaan voor de TomTom, ja. Zien wij nog een mooie uitspraak van haar herhelikin op het Maxima's? Leven Friesen, die hebben de mooiste provincie die er is. Lieve Friese, dit is de mooiste provincie van Nederland. Nou, hoe wie dat? Nou, dat vind ik wel een applaus. En sla je rug zo. Ja. We moeten doen. Wordt mij nou verteld. Want, Mag ik met jou dansen? ja, dat Wat mag. een eer. Want ik wil dat eigenlijk wel even nooit doen. Kunnen we nog even muziekje hebben? Van hoe Ja, dat zeker. De salsa, maar Steven Fries. Oh, nee, daar geloof ik niks van. Zo? Ja? Ik begin erachter. Muziek harder, wat harder. Muziek wat harder. En dan zo? 5, 6, 7. Ho. Oh, jee, ik kan het wel hoor. Ja. Vooral met een kontje, hè? Oké, dan komt de grande finale, hè? De grand finale. Kom maar. Woep. Griet, help ons. Griet, wie is met de muis weg? Griet, wie is mij helpen? Dankjewel, Je hè. moet toch Heel ook mooi niet gedaan. gedaan met zelf te doen, of net? Maar ze zelf eigenlijk die leeftijd Rolf, kom op. Wat, ik? Nee, Ik dan help mag die die pakken. levenskaart. Ik help die levenskaart. Hoe snel ik erin te zetten. Oké, ik zo ga is het even dus. een van die prachtige mensen hierachter vragen. Ja? Als u even helpen wilt te grabbelen. Want ik vind het wel leuk dat ik een oren er even dacht. Zo stoel dat. Waar best op? Griet. Lisanne. Lisanne, zo stoel daar een bal voor u uithalen, wel?
Hoeveel ballen zit erin? Ik weet het niet. Tot de bal nog binnen. Net zo volle? Ik ga erin. Haast erin. Oké. Wat wel eerlijk, hè? We doen eerlijk. We doen net oors. Waar gaan we heen? Makkem. Makken. Makkem. Hey, zit er, een in briltje weer op. Makkem? Wat is er te doen in Makkem? Daar is de Wilde Strijdkeertspartij. Ja, doe eens krijg wild genomen, maar dat is direct te doen. Wilde Street De Wilde Strijdkeertspartij is daar. Voor heren en dames, het mooie Makkem is het hele weekend vol van activiteiten. Dus, en dan ben je in alle plakken in het weekend is er activiteiten. Ook in Friendshit is een poppodium met verskate optredens. Alleen de Koninginnedag zelf, 30 april, is er niks te doen. Ze doen het om die datum heen. Oké. De 29e dus wel, maar de 30e zetten ze uit thuis. Naar de beeldscherm te zien. Precies. En op het Jarreveen is een pre-keningsdag. Een pre-keningsdag. Van tevoren. Bij buurtvereniging Flora. Oké, echt leuk. Dat is ook gezellig. Nou, is dit hem? Ja, dat is Oké, het. dan gaan we verder. Bedankt, Riet. Ja, is goed, Pak jongen. haast nog even een oor, hè, Ruud? We doen aan nog een. Oh, ik moet even wat hebben. Ik moet de microfoon hebben, ja. Nou, goeie. Ja. Ik ben ontgriem. Hier zit een man die het nou nevens mij al aardig op Willem-Alexander liekt. Ik denk het wel, hè? Jongens, zie je dat? Ja. Wat zit je te gebeuren? Ja, er zit een make-over te gebeuren. Ali, wat heeft er onder hem dien? Want hij heeft bij hem studeerd. Nou, prachtige verhaal dat jij hem aansverleven. Maar hij wordt heel vaak op schoudertik van, hij bist ook. Ja, liekt het die er echt op? Ja, hij had eigenlijk wel dezelfde gezichtsvorm. Hè, een beetje dat volle in het gezicht. Ja, dus daar hoef je net zo heel vol Hoeveel onder te biertjes verhoren. erin zitten? Charisma. Het charisma. Dat denk ik nog, ja. Ja. Nee, maar vertel eens, want het wie zei dat jou met hem studeerd hebben. Ja, dat klopt. En toen, ja, dat is wel weer- heel speciaal, denk ik. Precies, dat weer in het eerste jaar. En op een gegeven moment, ja, dan zeker in het begin, dan wordt er op schouder klopt zo van, best ik de kroonprins. Nou ja, in het begin. Omdat ze wisten dat hij dus in Leiden op ja, school hij, zit. hij zit dus ik in een hoorcollege, dus dat met 300 man, ja, pikken er maar uit. Ja, maar Joch heb ik echt mooi Ik heb met hem in de klas gezeten, ja. en samenwerken en zo. Ik dat en ik aantekenings Er is een foto van, dus, zullen we even zien? ja, oké. Ja, daar staan ze. Het is echt weer. Daar is hij. Prins P. Prins Pils. Klopt dat trouwens? Nee, klopt helemaal niks van. Nee? Tenminste, hij drinkt natuurlijk wel eens een pilsje, maar het is studententijd, hè, dus dat jij het er wel bij. Wat zie je nou mooi om dwam? Want ben je wel haast klaar? We zijn haast klaar. Het is nog even het hier. Het kapsel wat even Nou, ons dat skient echt... Dat wordt hem. Heeft het nou altijd nog eens graaf om, dit? Ik, Maar mag ik hem even vasthouden hier? Helemaal prima. Ja, het viel. Nou, ik- Oh ja. Ja, ik vind het wel spannend. Even mooi die... Ja. Moet er nog wat wetten, zo? Zo. Ja. Nou, ik vind wat. Een assistent. Ja, dat kan wel. Geweldig, ja. Ja, wat een probleem van Maxima. Waar is nou waar? Ja, nou, we hebben hier hè, Maxima, hè? Ja. Ja, is nog wel even met Roesie. Waarom? Maar, nou ja, je kent hem dus, je hebt ze maar hem sprutsen. Is het zo dat hij vanuit jouw perspectief, wordt het een goede koning? Kennen we dat wat mooi? Ja, ik denk dat het wel een goede koning wordt. Hij heeft goede capaciteiten daarvoor. Hij is toegankelijk, hij is relaxed. Hij heeft een brede interesse. Ik voor meesken, maar ik voor nou ja, de studie. Studiegeschiedenis, wie ik wel interesseert. Ja. En er is iets gebeurd hè, in dat jaar. We trossen jou onzeggen van Willem-Alexander die wat flikt hier. Wat gebeurde er? Nou ja, dat wie in feite een journalist incognito. Ik kijk net terug, maar ik vond wel een beetje een vreemd sujet. En op een gegeven moment was er een artikel schreven in Haagse Post. En er stier dus een anekdote in. Nou, en daar had ik dus bij west. En er stier Wat dus is die anekdote? Nou, een anekdote die ging over een kraai en een haan. Die hebben ze dus loslitten. En studenten hoe de Nijs die weer dus in rep en roer. Want weer dus tjustert weer om 4 uur 's nachts gebeurde dat. En dat hier Willem-Alexander die? Ja, en dan mag je natuurlijk net studenten wakker meisje mij aan het best. Hè? Maar toen dachten ze dat jou dat die in hing? Of zo? Nee, dat weer een anekdote, maar dat had hij dus us verteld. En dat stier dus in de Haagse Post. Maar er stier dus ik nog een beschrijving bij van mijzelf dus. En toen, dan valt het kwartje. Hè? Ja, oké, speciaal. Het zal jou trouwens wel maar, ja, wat is Koninginnedag, Koningsdag? Nou, dan ben ik op reis. En dan ging ik dan ook nog even naar de televisie hoop Ja, ik. het is wel speciaal hè? Ja, het is heel speciaal. Wat krijgen we hier aan? Hoe ziet u eruit?
Als echt. Want wat zit je doen? Als Mag ik dat echt. even zien met Dat mag je best even zien. Oh, sorry. Zie, het is al... Nou, maar dat kan wel even op Kan een wel andere even niet, manier. oké? Sure, dat kan wel even zeggen. Nou, ga er staan. Het begin. Nou, dit is het begin. Zo. Nou, nog een manteltje Nou, een mantel bij. en een kroontje. En van alles. En dan ben is je echt Willem-Alexander Joen even op stap. het denk ik wel, ja. Ja? ja. Dat wordt niet scoren. Oké. Hey, bedankt je nog even lekker verder. Prima. En dan zien we aan het resultaat. Doe is dan een beurt, Griet? Ja, doe maar. Maar Steven Jaren, wat ik toch, ik denk misschien het prachtige korps wat je zit. Ja. En dan denk ik van, hé, ik ben hier nu het korps bij. Nee, daar staat een mansje achter die denkt dat er net in beeld hoeft. De manager van het Kom maar korps. even bij me zitten. Ja, dat is de manager van het korps. Hoe heet de manager eigenlijk? Hij scoort van nee, maar ik denk waarom net? Die man is de manager van het Hoe heet korps. jou? Johan Visser. Oké. Johan, ik Nou, zou Johan, graag grabbel wel eens even even. een bal uithalen, was. Wat gaat er nou door je heen, Johan? Nou, ik wil achter de camera's blijven weer bedoelen. Ik hoor net in beeld. Dat gebeurt net. Ik zie het toch uit. Wat voor... Ja, joh. Wat is het? Beetse zwaar. Beter zwaar. Heb je er wat nooit beter We van? zullen het even zien. Heb je dat eens optreden? Ja. Gaan we er In weg? het verliezen hebben we er wel eens Oké. best. Ja. Oh, kijk wel. Mooi plak. Nou, je maar even verder. Lees maar voor. Ja, Blijf maar in zitten. het behoorschap hebben we verschillende keren zitten. Wat is er te dwaan in Beester zwaar? Om zo'n uur maand worden de mensen er al wekker maken toch je routen te paard. Dat is ook prachtig. Dus, Bliksem. dat had wel wat. Je hoeft de kroon, als ze maar frisse hinders houden, dan kom ik er net. Je hoeft de kroning net te missen, want van 10 uur al is alles te vallen hier op een groot scherm. En er is vergees koffie en oranje koken. Dus waarvoor ons dit had de lekkerste koffie. De grote schermen binnen roen om in de provincie te vinden. In Dokkum, de Prinsentuin in Ljout, Snits, Koudem, wat zijn. Veel meer wijzen wat we net op papier hebben, maar dat is het te doen in Beestersweg en dan Krin. Bedankt Johan. Johan, bedankt. Applaus voor Johan. En mensen. Griet, dan mag je me helpen, want het is nou de mystery guest. Op blind. Hij is toch ook wel eens weg? Ja, mystery guest. Wie bent u? Ja, dat is een hele mooie. Ja, nou, Dat is makkelijk. Johan vraag. Is een vrouw? Oh, jeetje, mina, zwieren stem. 50 jaar? Ik weet het al. Griet, wist je het al? Nou, ik... Nee, volgens mij is het cirkeltje Roen. het is een vrouw. Het gaat wel... Ja? Het hij een idee? Poepjes? Ja, Sietske Ja. Poepjes. Ja. Nou, Johan, bedankt hè. Ik zal even een oorvrouw. Hoi. Hallo. Nou, applaus jongens, dat ben je stil. Precies, hallo. Nou, Albert. Precies. Hier zitten. Erik? Griet, wat doen we met dit ding? Zet maar in een kant, jong. Maar er zit maar één bal in, hè? Zet er maar in, maar dat is ook wel grappig, ja. Maar mag ze net tron maar gooien? Blust er erbij zitten? Ik blijf erbij Ik zitten. zou Grietje kennen. Oh ja. Hoi, Sietske. Hoi, Hallo, goeie. hoi. Sietske. Ja, de week alweer. De cirkel is rond. De laatste keer. De cirkel is rond. Ja, de kist hier nog wat cape. Heeft ik nog een verlet van wat? Had er een keer mooi squam tussen zitten, dus ik het zeker nog lid heb. Had er moest zitten nog gewoon tussen. Nee, alleen nog schaatsen. Dus, Oh, er zit alleen nog één in. Oké, nee, dat weet ik net bij Dat weet mij. ik net, Nee, oké. absoluut niet. Ik denk dat wij het een van het oorst wel met een oors. Want dat denk ik in Sietske Poepjes weer al een rare vragen Ja, stellen. ik dacht dat we met die nog even vragen krijgen. Ja, en ik kind altijd wel aardig pratend hoor, maar het is leuker. Wat we daar nou eens Je hebt even... zelf van de bijlid, jongen. Ja. Dus ik denk dat ik daar maar eens even oor zitten ga. Oh. En daar eens even wat vallezen ga. Oké, nou ja, dan... Ja. Dit is leuk. Ja, Dat dat is leuk. dit vind ik helemaal niet leuk. Dus even zien. Maar Een druist toch reden. nog van mij dat maar de gasten altijd van, hè? Nou, maar staan Ik laat die in nog eigen hand. Nou. Oh, Doe je dat met je twaantje, mij? ja, we redden mij Sietske. een reden, absoluut. Dus reden had ja. dan assisteer ik dat weg. Dus Zit even je toch? zien. Wist me die camerameester dat je trouwens ook al eer dat ik de pizza geweest hoor? Nee. Zullen we dat maar in het midden leggen? Ja, oké. Hoe vies het als er een bekend gezicht wordt best in Friesland? Wat doet dat maar daar? Wat maar, ja, dat is wel apart. Ja, en nog meer? Dat is heel apart. Nou, dat is vreemd omdat je dan wel eens ergens rennen en dan helemaal net in de gaten hebt dat mensen je kennen en dan draaien ze haar om of zo. Ja. Tik vol van, wat is er? En En vind je het leuk? Of nou, ik het vind het minder vaak wel leuk, want er zijn wel mensen die het... Nou, die spreek je even gewoon op. Die vinden het dan een Ja. leuk programma en die zeggen dat dan wel. En ja, de mensen die er niks van vinden, die zeggen dat vaak dan net. Dus dat is wel lekker. Jij hebt vaak de goede dingen. Het zijn nooit rare dingen in die stijl. Jawel, ja. Oh, wat dan? Oei. Eén keer, want ik heb twee benen en toen wie ik in een winkel. Ja. En toen, want ik praat Nederlands maar ze. Ja. Dat is zo groeit. En toen kwam hij bij me weer om en die zei...
Thomas Vriespraat, dat zijn niet bij. Ja. Toen dacht ik echt van... Ja, dat kan je me voorstellen. Dit wil ik net. Dit vind ik vervelend. Oké. Toen had ze bij een Fries praten leren. Nee. Oh. Nee, maar dat wil net meer. Nee, als het één keer Sabagoen is, dan had dat ik iets meer. Maar ik zo is het nog maar een keer. En dan zien we eens even waar dat is. Roelof voor verrassing. Hey, dat is wel leuk. Ja, daar zit je een bepaalde tactiek achterin. Hoe is net alles te volgen, zou dat maken? Nee, het ken ik wel even. Ja, mij is allebei, maar ik zie je wel wat het leukste is. Heb ik wat wetter of zo voor mij, want ik wil je wat nerveus van. Nee, het is hartstikke leuk. Dankjewel, Beppe. Ik liep je een stoere vind, maar intussen run ik thuis wel het huishouden. Is dat zo? Nou, dat vindt een bepaald gedeelte van het huishouden net, maar ik ben wel een poetser. Ja? Ja? Heeft dat smetvrees? Nou, wel een beetje. Oké. Nou, ik ben wel... Maar door stoot het meestal ik kan net lekker koffie drinken als het een band is. Oké. Nou, het is op zich wel maar we hebben bij hem een heel soort auto's en spul, dus ik heel vaak ging stapsprong hoe de Batswoord heen. Hè? Stroffel. Dat wist toch net hoe dat is, hè? Nee. Bij mij is altijd alles heel mooi. Bij mij is alles opruimen, maar ik heb hier geen band. De jonge troep die er is van mezelf. Maar nou hebben we het weer om mij. En we gaan hoe wij hebben. Dus ik zou zeggen, pak hem nog maar een keer. Ja. De reden weg. Nou, het is wel zo. We hier van de week een jonkje bij ons op watchen en die hier een keer bij ons door de ruitensioen. En die zei, dat is niet normaal. Zoveel speelgoed als jullie hier altijd op de grond hebben liggen. Oké. Dus die heeft nog een slimmere mem, zei ze maar. Oké. Nee, maar het is altijd mooi, dat is dan net de minste best in dat opzicht. Nou, dit is wat een stomme vraag, Riet. Ik denk dat we wat Noorden niet stellen. Maar ja, dat we Noorden. Nou, ik denk dat ik er wel hier in mijn holle heb. Zeker te zien. Ja, dan maar. Dan kan je het zelf wel bedenken. Wat is de laatste keer dat je iets illegaals die je hebt? Oh. Eerlijk. Ja, jeetje, ik zit even uit te denken, illegaal. Ja. Ik weet het eigenlijk net. Ja, dat was seconden. Zit er wat op? Nee, wat ik verklapt heb? Dat is dan nooit de hut of zoiets? Of... Nee, dat denk ik net. Er is nog ik ken wel eens de hut rieden, maar ik vind ze schande van Jilt. Hey, dat is weer. Dus ik ried eigenlijk net zo'n asociale rieden. Wat heb ik nog lezen? Hij is wel eens wat illegaal download. Nou ja, hartstikke net. Ik weet net hoe dat werkt. Oké. Dat doet een vriend van mij altijd. Ja, dat is dat doen. Hij liet het doen. Oké. Dat treft me net geen schuld natuurlijk. Hè? Nee, ik doe eigenlijk net zulke. Ik ben eigenlijk wel echt een ideale schoonzoon. Ik weet of mijn squam hem dat ik vind, maar... Ja, die zit je net, dus ik denk dat net vreeg je. Dus hij is toch nog gevraagd, Griet. Nee, dat valt me echt. Dan heb ik het even voorbereiden, man. Ik heb een koffer voor vragen waar die bedenken, maar dan hebben we zo lang tijd houden natuurlijk. Nee. Dat is toen een mooie anekdote verteld. Dat was een gimpie toen... Ja, dat was een gimpie. Ja, was ook haast ook zo'n anekdotes of net? Haast dat wel eens beleefd? Maar ik wist of het laatst dronken. Ja, maar ik van het laatst dronken geweest. Maar wist dat net meer? Dan moest de bord nadenken, wist het net meer. Waarom hebben we die vrouw vregen? Maar die weet het vaak wel. Hij draait zich er wel een beetje. Nee, ik moet even uitdenken. Nou, ik heb volgens mij 3 weken geleden voor het laatst dronken geweest, maar er is niks raars gebeurd. Oké, gelukkig. Toen ben ik zo wat naar huis fiets. Ik heb lezen wel, ja, dat vind ik wel mooi. Toen heb ik dat wie nog in de winter. Toen, want ik ben hier Frencher, hè? Ja. En toen hier het heel erg snijdt. En toen kwam ik uit de kroeg waar en toen hingen ze midden op het dik. Hier is een gigantische sneeuwbal set. Oh. En toen wie ik wel aardig thuis, en toen dacht ik, ja, maar dit komt niet goed. En toen heeft hij hem aan de kant gezet. Nou, dat bezocht ik. En toen ben ik een hele kleine squan on, dus toen stier ik als een bam, daar zat dat ding voor te drukken en dan kwam ik in beweging in. Maar toen dacht ik nog wel van, ja, verdorie, toen ik maar eens wekker was, dacht ik, dat is maar bovenop knald wezen. Dus ik heb wel... Je had net gedacht van, dit is de verborgen camera of zo. Nee, maar ik heb er wel heel lang zien onder zitten trouwen. Toen dacht ik, je bekijkt het maar. Ja. Maar er hier wel wat raars gebeurd in. Het is wel een mooi YouTube-film geweest, denk ik. Ja, absoluut. Ik zou zeggen, toch nog maar een vraag. Ja. Want dit bevalt mij. Is dit leuk? Ja, dit is hartstikke nou, wie de vraag? Je weet het, gaan we net aan zitten, kan wel. Ik weet het net meer. Dat is even Sjen. Jouw matten in Friesland vooral net boven het meerveld uitsteken. Wat vies je daarvan? Dit is die eerste vraag. Dan mag het oorzond doen. Mag ik het oorzond doen? Oh, hey, nou maar Sjen. Nou, hier spreekt de meester. Wat ik die wil wel een vraag voor jou. Oké. Dit is de laatste vraag, vermoed ik, die we hier doen. Of net? Dat weet ik net. Dat is mooi. Ja, doe maar. Die mooiste dan. Omroep Friesland is eens te lieds voor mij. Is dat weer of is dat net weer? Dat is net weer. En wat ben die ambities? Ja. Nou, ik zou nog wel eventjes op televisie willen. Dat vind ik wel leuk. Ja, showbiz-quiz. Honeymoon quiz of zo? En dan doen ze maar mensen gewoon live. Maar zoals RTL Boulevard of zo wil wel willen? Nee, dat vind ik net. Het moet wel een beetje, het moet ook wel journalistiek wezen. Oké, dus zoals bij Nieuwsuur werk je wel. Nee, dat vind ik dan weer te journalistiek. Ja, hij zegt ik vind dit gewoon een leuk programma. Want ik dat wie het leuk aan dit programma. We kunnen hier gewoon beginnen
een best wel een serieus onderwerp. Ja. En dan wordt het heel tijd wat lichter dan die tafel, waarin je weer een verzameling hier of een tuinman of wat leuks. En dan eindigt het op die bank waar mensen wat vertellen over haarzelf. Ja. Die vertelde en Dodis vertelde zo. Wat is dat wel? Die rock in de panty, die panty en daar is in de blede kont hoe de Nou, dat heb ik net zo. Dat herstoorde dan wel van maken. Maar dat wordt zo mooi maken, hè? Dat weer wat hilarisch. Dat weer nee, maar ik vind, tuurlijk, ik zou het wel leuk vinden, maar ja, ik vind Friesland is dan wel leuk. Maar dan kom je hier al in een plan. En dat de provincie nou eens even wat deel uit, dan kunnen we zo'n studioprogramma maken. Want omdat er gewoon te meer hield is. Maar dan gaan we alles in de verkeer dan. Het signaal is wel duidelijk in elk geval. Maar zo stoot de politiek in wollen. Nee. En waarom net? Nou, ik heb verschrikkelijke hekel aan politici. Uitgezonderd. Ik vind jij wel heel leuk. Maar ik vind het vooral echt... Maar waarom dan? Nou, het is een gebladibla. Vies dat ze liegen of vies dat ze eermooien? Eermooien. Eermooien. Ik heb denk ik opgeteld al bij de gemeenten van Ljouwert en provincie. En die mensen vinden haarzelf... Ja, ze denken dat ze goed werk doen, maar ik heb wel eens bij een gemeente zitten en dan moest hij een briefje vallen lezen en die kon het niet lezen. Die wisten, ik denk, dat maakt u nou voor het werk. Ik vind het met professionele politici. Ja. Maar is het dan net een reden om er juist in te gaan? Nee. Laat mij maar lekker wat vlieren fluiten. Oké. Hé, dan was het afronden, Jerk. Wat ik afronden? Ja. Oh, dat is zo in die neerke. Ik vond het hartstikke leuk om dit nou eens een keer door de kant te Ik vind het echt leuk. En ik vind het heel mooi dat ze eerlijk geweest is. Mooi, dankjewel. Mooi, nou, want jij... Ja, krijg ik nog een applaus? Hoe zit dat je? Dan maar staan ze nog in, van, hè? We doen er hier nog. Doen we nog in? We doen er hier. Ja, een taaljachtje. Heeft hem al? Ik heb hem. Nou, maar ik mag toch gewoon... Doe maar, maar du haast hem hier door de kap gooien. Dus de kist hem even. En ik weet niet meer waar het is. Er is dus nog een dwar. Maak hem hikhand. Oh, ja. Dat ben je toch, hè? Ja, zeker. We beginnen naar Huisterveen. Daar is Joert voor de eerste dag een boetenzwembad openen. En elke keer mij vergeet komen te zwemmen. Joert nou? Zullen we erachter doen? Ja, het is 4 voeren. Ja, maak het uit je. Boeten? Ja, boeten. Nou, lekker toch? Draaiende toch? Ja, we kennen. En er is bij het zwembad ook vrijmarkt en muziek. Dan had dat Joert West, dat is een onkondiging, mooi op tijd toch? Dat is op Koninginnedag, het laatste. Er is Joert. Nee, er is Joert. Ja, oké. Ken je Koninginnedag? Ik pak hem aan zo wel. Ik geef het naar het Joert. Nou, ja, dat is Joert dus. Nou, Joert dus. Joert zal Koninginnedag wezen, denk ik. En wat is er verder nog? Waar is verder naar vrijmarkt in Twieselerheide, Akrum, Grauw, Jereveen, Appelskeer, Huddegriep. Leuk in Bolzert. Ja, dat is het al. Dat verkeer is echt gewoon een rommel. Maar daar had ik een hele leuke show met Terken van der Meer en mensen Diksma. Okay. En ik zei de gek. Bedankt. Ik jou die even naartoe. Hartstikke mooi. Dat is dan. Op de laatste, dat was moest. Ik ga er ook even naartoe. Heel leuk. Absoluut. Wat natuurlijk, ja, het laatste maar we nog. En dat is onze koning. En onze koningin. Maxima, zei nog even wat moois over Friesland. Ik ben zo trots op mijn Willem-Alexander als koning. Nou Willem, dan was het ook. Dankjewel. Nee, maar zei ze wat moois van Nederland. Wat vind je maar Nederland? Moet je er wat op? Nou, ik kan beter zeggen iets over Friesland natuurlijk. Nou, zeg maar wat. Nou, wij komen natuurlijk binnenkort naar Friesland toe. Misschien wel naar het Statenjacht. En ik hoop natuurlijk ook een balletje te kunnen kaatsen. Nou, Friesland boppen. Daar zit hij. Oké. Nou, ik vond het mooi dat je hem er zo bij staat. Tieren dank. Dankjewel. Ja. Je schrijft er nog even naar achter, want we hebben de minuut. Jij trekt bij. De laatste minuut van Eet op Vreed. Kom erbij. Waar is het? Goeie. Goeie. Waar ben je? Gerrit. Nou. Ik zeg altijd naar Bob, dan komt er een minuut, jongen. En jou dan op het titel letten, dan doe ik het verhaal. Ja, door het verhaal. Maar. Ja, nou, dus we hebben morgen in het Cambuurstadion. En wij beginnen om 12 uur. De zo'n noordelijke topkorven, die lieten hun show, ja, nijshow. En bij die show gaan ze nou het Wereldmuziekconcours. En dit hier is natuurlijk een heel wichtig eer voor hun, want het Wereldmuziekconcours is in principe natuurlijk een soort Olympische Spelen voor al die amateurmuzikanten. Nou, speciaal voor dat doel hebben we nou dit georganiseerd. De bedoeling is dat ze elkaar versterken en elkaar feedback aan, zodat we nog beter uiteindelijk... Snap je er nog wat van? Nou ja, ik bedoel, het gaat om het resultaat. Ja. En we werken nou tot aan december om een beter resultaat met elkaar. En het is morgen vol in het stadion. Er zijn 400 muzikanten. Het is echt topsport. Ja, nog 15 seconden. Nog 15 seconden? Ja, nou ja, er zit, ik word misschien, ik wou je dan toch even een broek van. Er zit 1 jeugdkorps bij. En de jeugdkorps die is vertrekken tot 16 hier. En die start morgen. En dat is onwaarschijnlijk, als je op welk niveau
zij beginnen. Oké. List in de rest. De rest is nog beter. En ze lieten nou wat jaren. Je mag aanstaan beginnen, ik mag nog even wat zeggen. Die gedanken in ieder geval. Clear. Ja, dat doe ik in deze camera. Dit wie de allerlaatste Neet op Vreed. Ik wil alle mensen bedanken die het zien hebben voor zelfs. Voor de leuke reacties. Maar ook de mensen die het Jim hier net zeggen. Misschien is een flart dat het een camera is die het voorbij rent. Of een opnamelieder. Of de mensen die het in de regie zitten. Die het net te shimmen, maar die er altijd een hele leuke show van maken. Ik de redactie elke in die je door mij werken hebt. Tegen dank. En misschien zeggen wij elkaar op een orenzender of weer waarom. Tegen dank.